Zo, dat weer een mooi stukje rijden. Goed al je krek hier, hè? Maar dat hindert niks. Dus we hebben meer dan genoeg groente. Welkom. Oh ja, ik moet me lezen nog even hè. Zo, eerst mijn lezen maar even aan. Want in het vak hebben we natuurlijk vaak onze lezen nodig. We komen op hele mooie plakjes. En Joet ben we in Oude Horne, ooit Wiannesatse sissen. En ik wil hem graag meenemen om te laten zien wat voor moois dat weer hè. Ga mee? Wij ben hier nou op de buitenweg 12 in Noord-Wianne. Dus dat je hem kunt zien, is het natuurlijk een mooi boerderijtje. Van origine is het een woudboerderijtje, zat ze het nimmer. Hij is van 1938. Er moet wel wat aan gebeuren, maar het plakje dat is bovenal fantastisch. De Kiekenberg laat je er op steenworp afstaan. De Kiekenberg is het hoogste punt in de omgeving van Nijwianne, Oud-Wianne en Aldebekeep. En oorspronkelijk gaat het om 2 rivierduintjes met de namen Grutte en de Lietse Kiekenberg. Ik hoop dat ik jouw interesse inmiddels heb wekt, want het is werkelijk weer een fantastisch unieke locatie. En ik nodig je daarmee graag uit voor een bezichtiging. En wie weet, tot de volgende keer. Maar voor ik vertrek, moet ik eerst nog even lekker nagenieten. En dat ken je hier heel goed.